Sibylle. Tegen haar vriendin Sibylle. Elke seks moet die stans een boeiend zaak. Kijk naar de film en ook het theater zit vol bloot. Neem nog het hele staan zij is nog inderdaad. We gaan eraan, de concurrentie wordt te groot als zij. Doe mij een mol, zij haar vriendin naar mij kijken. Je wilt dat zomer niet met ons gaan vergelijken. Dat tuig dat maakt er toch gewoon een kind van. Daar wordt een echte kerel heus niet van. S'avonds in de zaak, deed zij al steeds haar dank. Heel kalm, met haar eigen goede smaak. Het vrouwelijk naakt kan zo charmant zijn. Het kan zo fraai en elegant zijn. En toch zo zwoel en zo bedwelmend voor de zinnen. Ach, welke man zou dat mysterie niet beminnen?
kleur was haar maag niet. Er was haast niemand die nog naar haar kijken kwam. Ja, toch op zekere avond een gezelschap deed. Dat was verdwaald geraakt in nachtelijk Amsterdam. Het waren keurige, welopgevoede lieden. Ze klapten vriendelijk voor de roemdans van onrust. En toen Sibylle haar attracties aan kwam bieden, deden ze kennelijk ook vreselijk hun best. Maar toch, je zag dat ze zich wel moesten forceren. Ze waren niet bepaald uitbundig van plezier. Toen zei een Deense dame euren, oren, eren. En dat betekent wat een kleren zootje hier. En om de tijd nu toch maar draaglijk te passeren, gingen ze toen maar met elkaar cohabiteren. Sibylle zag, ze stonden van te trillen. Zover haar oog maar reikte blote billen. Het was een aangezicht, maar toch, ze deed haar plicht. Al was ze wel verschrikkelijk ontsteld. Gaat, vrouwelijk, naakt. Kan zo charmant zijn, smeerlap. De allerlaatste striptease danseres.